In deze uitzending van The Punch hebben we de twee finalisten van de Final 8. Santino Verbeek tegen Dennis Ypema. Ze stonden vorig jaar al eerder tegen elkaar. En wat hebben de heren nu te zeggen en hoe goed zijn ze voorbereid? Ik ben benieuwd. Ik zou zeggen welkom bij The Punch. Hey, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van The Punch. En vandaag in deze aflevering hebben we niemand minder dan Santino Verbeek. Welkom, leuk dat je er bent. Welkom. En natuurlijk hebben we ook onze weledele tafelheer Lexus. Blij dat je er weer bent, man. Super, dank. Alles weer onder controle? Alles is onder controle. Goed zo. Hey, laten we even lekker beginnen bij het begin, Santino. Vorig jaar maart stond je met Dennis Ypema in de ring. En toen heb je eigenlijk het gevecht verloren aan Dennis. Maar inmiddels ben jij natuurlijk de winnaar van de 86 kilogram garde. Ja. Maar hij gaat het nu weer tegen jou opnemen. Ja, het is de partij wordt natuurlijk ook een beetje gehyped. Het is best wel een grote pot. Belangrijke pot. Is het specifiek belangrijk voor jou tegen hem? Is dat belangrijker dan ooit? Of is het gewoon dat je de titel... Ik zie het gewoon als een belangrijke pot. En omdat het puur Dennis is, dan vind ik het niet extra belangrijk. Maar... Het is gewoon een belangrijke pot klaar. Het is een titelgevecht. En elk titelgevecht is belangrijk. Je moet zorgen dat je de titel bijhoudt. Ja. Want er zijn natuurlijk zat gasten die graag jou tegen het canvas aan willen slaan. Er zit een as eentje, weet je. Ja, heb je dat gevoel dat je... Ja, ik zie hem als een knapper. Ik zou wel heel graag je gezicht willen verbouwen. Heel zakelijk, begrijp ik. Heel zakelijk. Alles is zakelijk. Ja, heb je dat? Voel je geïntimideerd, zeg maar? Met een mooi boy naast je? Nee, absoluut niet. Ik dacht dat jij jezelf toch wel de meest sexy man van Nederland. Ja, maar dat ben ik ook. Dat ben ik ook. Want net deed je een uitspraak. Ik voelde me best wel gepasseerd. Hij is de mooie boy van ons drie, weet je. En daar was ik het niet mee eens. Dat is fijn. Ik geef mensen graag een podium. En jij bent er al heel veel afleveringen bij. Dus ik dacht... Dank je wel. Snap je? Hey, laten we even naar het begin beginnen. Jouw achtergrond is karate. Vertel, hoe is dat op een jonge leeftijd gebeurd? Ik was 6 jaar toen ben ik begonnen met karate. Heb ik 6 jaar lang gedaan, tot mijn 12 jaar. Ik ging voor mijn bruine band. Maar welk stijl karate? Of was dat? Normaal karate. Normaal karate. En dat ging eigenlijk vrij goed. Ik ging voor mijn bruine band, alleen op een gegeven moment zoveel herhaling. Op een gegeven moment was ik toch wat anders. En, meer spanning erin en meer agressiviteit. En toen gingen we kickboksen. Mocht eigenlijk niet. Nee, want je mocht dus niet van je ouders. Die hadden zoiets van, wat ga je doen? Nee, mijn ouders, tenminste mijn moeder, die was een beetje bezorgd en die vond het allemaal niks. En toen uiteindelijk ben ik met familie toch meegegaan. Die hebben me meegenomen naar de training en ik was gelijk verliefd. Ik vond het helemaal geweldig en het ging hartstikke goed. De basis zat er ook al een beetje in van het karate. Maar hoe oud was je toen je voor het eerst ging kickboksen? 12. Toen kreeg je wel een paar pakjes op je kop, zeg maar. Toen eigenlijk wel. En toen eigenlijk gelijk vanaf het begin al best wel serieus. En meerdere keer, 3-4 keer in de week al trainen. En toen op een gegeven moment 1,5 jaar later wedstrijden mee begonnen. En toen zo ben ik er eigenlijk ingerold. Dus eigenlijk al toen je net 14 was, toen deed je eigenlijk al een wedstrijd? Ik was 13 toen volgens mij de meeste wedstrijd, ja. Hoe was dat dan? Je voelt je natuurlijk als je 13 bent, voel je helemaal op mannetje. Je denkt ook door. Ja, dat is super zelfverzekerd, hoor. Echt, ja. Maar was je vroeger ook al op je, wat je zegt, toen was ik ook al een mannetje. Heb je dat nu dan, word je daar een stukje meer arroganter door als je zo'n titel hebt? Vind je dat fijn om toch soms een klein beetje op een bepaald moment een beetje op te scheppen? Want je hebt toch iets binnengehaald natuurlijk. Ja, het is wel iets. Het werkt wel een beetje vrucht af natuurlijk van al het harde werken en dat soort dingen. En zo'n titel, dat zet wel van een stempel. Maar ik wil niet naast mijn schoenen lopen. Ik wil ook niet arrogant zijn. Nee. Maar op je 13e, als je de ring in gaat, ben je dan ook zenuwachtig of spelen die gevoelens? Ja? Haat je tegenstander dan ook echt? Dat mentale spelletje ben je denk ik nog te druk mee bezig. Omdat je zelf, je legt de druk zo hoog bij jezelf, je weet niet wat je te wachten staat. En je gaat voor de eerste keer dringen en je weet niet hoe het voelt. En de tweede keer is sowieso wel heel anders. Hey, want er was al een andere WFL-evenement waar jij met een brute knockout hebt gewonnen. Misschien moeten we daar heel even naar kijken. Dat was leuk om te zien. Jazeker.
Ik krijg er ook een kriebels van als ik er terug naar kijk. Dat zijn toch de momenten waar je het ook voor doet? Ja, zeker weten. Ja. Hey, en trainingsbeelden, daar zagen we natuurlijk ook Ernesto Hoost, een van onze tafelheren hier regelmatig bij de Punch. Die traint jou ook. Yes. Over het keeping it real houden, zeg maar. Want dat is toch wel iemand die altijd de nuchterheid hemzelf is. Zeker. Wat voor invloed heeft hij op jou als vechter? Ja, Ernesto is natuurlijk... Als trainer moet ik eigenlijk zeggen, maar voor jou als vechter? Ja, hij is mijn coach, mijn sensei. Ernesto is in mijn geval heel belangrijk. Hij traint mij. Ik denk dat we zeker 6 uur in de week zeker wel samen trainen. Ja. En hij is voor mij gewoon super belangrijk in dit verhaal. En hij leert me zoveel en zijn ervaring en zijn kijk op de sport, dat... Noem eens iets wat typisch van hem komt, wat jij nu toepast, zeg maar. En dat bedoelt niet je strategie. Mm-hmm. Maar kun je iets opnoemen wat hij echt voor jou heeft bijgebracht als atleet? Ik denk zeker bepaalde momenten timen. Het technische aspect ook wel, zeker weten. En bijvoorbeeld die knockout tegen Dennis Stolzenbach. Dat zijn ook dingen wat ik specifiek met Ernesto train. Ja? En dat kwam er wel uit tijdens die wedstrijd. Hey, vorig jaar heb je dus bij die finale van een viermanstoernooi toen van Dennis verloren, maar die heeft uiteindelijk niet gewonnen. Ja. Nu ben jij de baas van de 86 kilogram divisie. Yes. Ja, heb je enigszins anders voorbereid met je gameplan dan voorheen dat je tegen Dennis moet vechten? Nee, kijk, ik heb in een jaar tijd eigenlijk nadat ik tegen Dennis heb gevochten, heb ik eigenlijk best wel stappen gemaakt. Grote stappen. Ik ben nu gewoon zelfverzekerd. Ik heb ook niet een hele andere vechtstijl heb ik gecreëerd, maar ik ben er wel anders in gestaan. Dat heeft wel wat met me gedaan en het gaat gewoon goed zoals het gaat. En ik heb er gewoon vertrouwen in. Ik zie mij zeker niet verliezen van Dennis. Nee. Ik moet je wel eerlijk toegeven, Dennis is mijn personal trainer. We spraken laatst over jou. Hij is wel heel erg positief over jou. Dat moet ik wel meegeven. Mm-hmm. Ja, ik respecteer Dennis ook als vechter. En misschien een beetje trash-talk voor de wedstrijd, bla bla. Daar houdt Dennis ook van, dat moet ik wel zeggen, daar houdt hij van. Hij had zo'n telecomputer. Nee, hij is altijd gewoon rustig in de gym, gewoon stil, doet wat hij moet doen en voor de rest haalt hij gewoon zo'n probleem. En hij knijpt jouw ego af. Dat is toch een heel ding. Ja, soms. En voor je verlies die titel, ben je na het gevecht ook echt depressief of laat je het gewoon over je heen komen en denk je van volgende keer beter? Je gaat er even mee zitten, maar dan is het juist van hoe kom je er weer bovenop. Okay. En dan ga ik er alles aan doen om weer terug bovenop te komen. Maar je moet hem niet appen maandagmorgen, hoe voel je je nou? Dat moet je dan niet doen. Nee, dat moet je niet doen. We gaan het meemaken, 17 februari, dan gaat het gebeuren. Dan heb jij sowieso de finale partij tegen hem. Dan gaan we zien of je de titel behoudt of dat je hem gaat weggeven. Yes. Dankjewel voor je komst. Maar de hamvraag is natuurlijk nu. Ben jij klaar voor de face-off? Ik wel. Want hij staat klaar daar, hè? Dus als jij nu opstaat en je gaat daarheen... Gaan we doen. Dan ga je hem recht in de ogen aankijken. De hele energie is veranderd, jongen. Zo... Het lijkt alsof je een beetje iets meer hyped wordt. Nee? Ja, je krijgt een kriebel van. Dankjewel voor je komst en heel veel succes met de voorbereiding. En we gaan het meemaken op 17 februari. Top, dankjewel. Hier is de face-off. Face-off! Yo, stelletje supersterren, ik ben je papi Lex de Don. En welkom bij een nieuwe aflevering van The Face Off. Jongens, Dennis, wat ben jij van plan om te doen met Santino? Eerste vraag aan jou. Ik ga hem sowieso heel veel pijn doen. Hoor je dat? Dat ding wat zeker is. Mijn pijngrens is sowieso hoger dan die van jou. Dat weet ik niet, jongen. Dat weet ik niet. Vijf rondes. Ik zie een glimlach op Dennis' gezicht, Santino. Ga je die eraf slaan of laat je hem staan? Ik ga hem graag slaan. Welke van die twee stoten gun je hem? Het meest, Santino. Ja, links of rechts? Rechts. Wat wil je? Oeh, Dennis. Knie. Dennis, stel me niet teleur, jongen. Je bent mijn personal trainer. Oh, joh. Je weet helemaal niet wat ik niet zou gaan doen. Gaan kijken hoe ik je ga temmen. Oeh, temmen nog wel. Wat is je gameplan? Of wil je dat nog niet mededelen, Santino? Maakt niet uit. Ik heb een gameplan. Sorry, man. Laat het voor jou een gameplan zijn, maar dan je gaat huilen. Is goed, ga zo. Kijk, Dennis heeft net aangegeven dat hij heel veel rondes met jou wilt werken. Heb jij hetzelfde? Of wil je hem gewoon de eerste ronde knock the fuck out? Laten we gewoon uitgaan voor 5 rondes. 5 rondes lekker pijn leiden. Goed zo, jongen. Gaan we doen. Doe je best.
Dus je gaat 100% voor de winst. Jij wordt de winnaar. Jij gaat die titel behouden. Ik ben de kampioen. Wij zijn die kampioen. Die gordel ligt gewoon bij mij thuis. En die blijft gewoon bij mij thuis. Klaar. Ik heb al eerder van hem gewonnen. Dus ik ga gewoon laat hem niet hoofd. Neem me maar niet serieus. Moet mij niet uit. Jouw hoofd ook. Sorry. Nou jongens. Ik dank jullie beiden. En we zullen het sowieso zien de 17e. Mensen, bestel je tickets op www.ticketmaster.nl om dit gevecht tussen Dennis en Santino te zien. Dit was de punch. Papi, let's it done. Man, fair. Rechtstreeks uit de face-off en nu hier in de studio naast mij, Dennis Ypema. Ik hoorde je nek net kraken. Heeft dat te maken met die face-off van net? Klopt. Vertel, hoe was het? Zeker. Het was intens, maar ja, dat hoort allemaal bij natuurlijk. En ik kan niet wachten. Voor mij kan het het liefst vandaag al gebeuren. Dus. Je had eigenlijk net jij ons gewoon willen aantrekken en denken van, let's go. Dennis, het liefst. Maar haat je hem? Ik haat hem niet. Ik haat niemand, alleen... Je mag hem nu gewoon op dit moment gewoon eventjes niet. Ik mag hem eventjes niet. Je wil hem wel pijn doen? Ik wil hem pijn doen. Dat zijn niemand zeker is. Ik snap het. Daarvoor komen wij hier. Ja, want maar aan de andere kant zou je toch wel zelfzeker moeten zijn, want je hebt natuurlijk al een keer van hem gewonnen. Ja, klopt. Maakt dat nog veel uit voor je? Is dat ook nog een stukje? Heb je net gezien, was het een andere blik in zijn oog? Of was het voor jou zo van, oh, die pak ik weer? Ja, Santino is en blijft Santino. Dus niet omdat hij nu kampioen geworden is, dat hij nu Santino de kampioen is voor mij. Hij is gewoon Santino. En ik heb een verleden met hem, een wedstrijd heb ik al van hem gewonnen. Dus ja, laat ik het zo zeggen. Hij is misschien iets sterker in zijn hoofd, maar dat staat mij niet in de weg. Dus. Ja, Playboy, deze Dennis ken ik niet. Je bent te aardig afgevallen, man, bro. Dat allemaal voor het gevecht? Ja man, zeker. Hoeveel kilo moet je afvallen dan? We moeten nog een beetje, nog een paar kilootjes, 3-4 kilo, zoiets. Okay. Maar wacht even, maar jullie trainen toch ook dagelijks met elkaar, toch? Dit is mijn personal trainer en heel vaak slaat hij me de petfleurs in. Ja. Maar dat vergeef ik hem. Mits je het partij verliest, en dan praat ik nooit meer met je tegen. Dan zie je me ook niet meer in de gym en dan is het gewoon afgelopen. Dan sta je er alleen voor. Maar vertel nou eens, Dennis, hoe is Lexus zeg maar als, ja, als slachtoffer bij Lexus... slachtoffer ook nog, bro. Hebben we daar niet wat beelden van? Hebben we niet beelden dat jullie aan het trainen zijn? Ja, die hebben we zeker. Ja? Zeker, ja. Oh, laten we eerst nog even laten zien, bro. Ja, zijn reputatie staat nu op het spel. Lexus, die kleine jongens in mijn buurt gaan me afpersen. Alles voor het shot, alles voor de cijfers. Okay. Ja? Kom maar, let's go. Even kijken. Ik moet eerlijk bekennen, als ik die beelden zie, het doet me... Ik schaam me. Ik heb van binnen in intens geluksmomentjes heb ik beleefd als ik jou zie dat je aan het lijden bent. Alleen maar liefde voor jou voor die inzet, man. Dankjewel, man. Ik geef hem uit wel. Dankjewel. Waardeer ik. Hé, hoe gaat het met de voorbereiding? Want het zit best wel veel op het spel voor je natuurlijk. Het is... Ja, gaat goed, man. De voorbereiding gaat beter dan verwacht. Ik bedoel, als ik buiten ga hardlopen, moet ik gewoon Flitsmeister aanzetten. We gaan gewoon echt goed. Je gaat als kanon. We zijn echt prima op schema. Ik moet alleen nog wat afvallen, maar voor de rest, ja. Gaat dat goed? Top, man. Echt. Ja, het is een combinatie van hard trainen, rust en dieet. Kijk, je moet veel zweten. Droog worden, ik ben op zich al droog. Ik zal mijn shirt maar eventjes gewoon zo laten. Je mag wel even die packs laten zien. Ik bedoel, we hebben vrouwelijke kijkers ook natuurlijk. Even die packs. Niet te lang, anders krijg ik daar weer een kutgevoel over. Ja, tuurlijk. Hey, dit is frustrerend, man. Kijk, en deze kan er nog af. Zie je dat? Ja, die kleine dingetje, die kan er nog. Doe maar weer. Dit was het, bedankt voor het kijken. Dat mijn vriendin niet boos wordt, nee. Hé, maar dat is nu nog 4 kilo eraf en er zit toch bijna niks meer op. Hoe ga je dat dan doen? Nee, klopt. Maar zeg maar, het menselijk lichaam bestaat uit 70% vocht. Dus er kan nog wel 20% vanaf. En dat ze die 4 kilo makkelijk. Maar Lex is in mij 120% vocht. Ja, hij is van jou vandaag, maar geef het niet meer voor hem, omdat ik fan van de mensen is vroeger, hè? Begrijp je? Maar als je zoveel kilo afvalt, word je dan ook sneller of... Je voelt het wel. Kijk, als je bijvoorbeeld 4 kilo afvalt, dat zijn eigenlijk 3 flessen cola, weet je wel. Mm-hmm. Moet je maar even 3 flessen cola zo vasthouden. Dat is veel. Best wel gewicht, ja toch? Hoeveel dagen voor het gevecht stop je met trainen? Want stel je voor, je gaat tegen mij weer sparen, blessures, je hebt een mooi neusje, weet je. En ik mis bijna nooit. Dus hoeveel dagen voor het gevecht stop je met trainen? Ik moet zeg maar even kijken. De laatste week doen we alleen in de avond conditie.
En dan voor de rest. De hele dag gewoon rust en avondconditie. Inderdaad nog een beetje gewoon afvallen. Goed, laten we even kijken naar jouw greatest hits. Hier zijn de greatest hits van Dennis. Doet het zelf ook nog wat bij je als je dan dat soort dingen weer terugziet? Ja, tuurlijk. Ik ben gewoon trots. Trots als ik het terugzie, dan vind ik het gewoon leuk om te zien natuurlijk. Ik ben er trots op. Het is waar je eigenlijk hard voor traint en werkt. En dat zit de hele dag in je hoofd. Na die beelden besef ik eigenlijk wel dat je echt wel rekening met mij houdt, jongen. Potje aan 3 dubbeltjes, jongen. Dennis, jongen. Wie is jouw idool? Qua vechten. Wie keek jij vroeger op? Ik heb niet echt idolen. De enige die me wel was Mike Tyson en Ramon Dekkers. Dat waren een beetje de twee die me motiveerden. Ik heb niet echt een idool van ik wil worden zoals hem. Dat heb ik niet, maar gewoon wel motivatie van wow, die is dik. Nou ja, dus kies je niet de twee minsten natuurlijk. Nee, precies. Dus die zijn denk ik voor vele mensen natuurlijk wel gewoon toch wel voorbeelden. Ik ben heel benieuwd, man, wat we 17 februari gaan zien van jou. Ja. Final 8, dan ga je eindelijk tegen Santino weer je rematch krijgen. Ja. Kijk je daar uit? Zeker. Zoals ik al eerder zei, ik wil gewoon dat het gewoon het liefst vandaag al gebeurt. Voorspelling? Jongen, je haalt de woorden uit mijn mond. Sorry, man. Potje aan 3 dubbeltjes. Ik denk dat ik gewoon overtuigend... Kan je mij even aankijken dan, want je weet het, hè? Overtuigend op punten voor jou. Op punten? Geen KO? Nee, overtuigd op punten. Ik wil hem 3 rondes pijn doen. Ik wil hem niet uit zijn lijden verlossen. Mooie uitspraken. Ik wil hem niet uit zijn lijden verlossen. Wauw. Dennis Ibema, 7 februari bij de WFL Final 8 gaan we je zien. Bedankt voor je komst naar de studio. Geen dank. En succes met de laatste voorbereiding. Dankjewel. Tot zover deze uitzending van The Punch. Ik wil natuurlijk mijn tafelheer Lexus bedanken en Dennis Ibema. En voor iedereen thuis bedankt voor het kijken en graag tot de volgende aflevering. Hoi.